Welkom BOOGSCHUTTER mensen, ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment from energy. This is the eerste week van november. The week begins from 1 tot en met 7. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In deze week BOOGSCHUTTER mensen, ik zie dat je laat even, je wordt succesvol over een groep mensen. Je wordt succesvol. Je komt out of a legal issue. En mensen moeten een heleboel geld even gaan terugbetalen aan jou. Dus BOOGSCHUTTER. Daar was een situatie waar mensen komen achter dat de water en weeskal of tweelingvrouw hebben heleboel geld van u en de Scorpion genomen aan de valse benordelijkheid. Het is zoiets als deze weeskalvrouw hebben je gegevens of informatie. However, deze person moet heleboel geld. Ik zie verdriet, omdat deze weeskalperson heeft iets gedaan en heeft heleboel geld gekregen aan de valse benordelijkheid. En ik zie dat deze geld komt terug. Ik weet niet wat het is in deze week, maar 2 personen hebben dit met heleboel geld. En de geld komt achter elkaar. Dus BOOGSCHUTTER, u bent een van degenen. Dus je wordt succesvol. Oké, succes is hier voor jou. You see some sort of a problem, some sort of a issue and situatie. Dan zien wij some sort of a problema dat is hier en mensen nou recognize wat is hier gebeurd. Dan recognize wij some sort of a network dat ik zie dat een jong steenbok is nou verdriet over iets wat deze jong steenbok aan zijn vrienden en kennis heeft gedaan. Is de tweede keer ik kom op met een netwerk van een groep van mensen dat is nou verdrietig over een situatie. Mensen recognize dat deze groep van mensen proberen jou uit te halen met alles wat je hebt. Alle je bedrijf, alle je zaken, alles wat je heeft. En nou ik recognize en zie hoe deze mensen hebben bepaalde dingen gedaan dat was niet boven water, oké? Dus mens is nou van op de hoogte en kom achter wat precies en wat exact is gespeeld. En hier zien wij een situatie waar we nou recognize de oneerlijke spelletje. En wat is gebeurd? Mensen nou recognize, mensen nou zien de waarheid. En ik nou recognize dat jullie allemaal, er is some sort of a problem. Sommige van jullie dat gaat scheiden. Ik zie dat je recognize wat speelt. Sommige van jullie krijgen om te horen dat je bent aanstaande voelt ontslagen van je werk. En nou mensen recognize wat je coworkers afgedaan tegen jou. Waarom word je ontslagen? Een maakman heeft heleboel legal issues. En mensen nou recognize wat de maakman heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte dat je coworkers was goed bezig jou onder de bus te gooien. En mensen komen achter een real devastated situatie. Geen geluk voor een maag. Mensen nou recognize wat een maag heeft gedaan. Geen mensen really recognize the devastation en hoe een maag heeft heleboel geld verdiend aan de valse benordelijkheid. En mensen gaan deze maag even pakken, omdat mensen recognize dat deze maag was niet goed bezig. Deze maag zakenman of deze maag en een netwerk van mensen was niet goed bezig, oké? Dus succes over een groep van mensen dat heeft co-creëer en werk je teken, oké? Werk je teken. Die zag je dat je probeert voor jezelf op te komen. Die hebben heleboel geld van jou genomen aan de valse benordelijkheid. Ik zie verdriet voor een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Mensen recognize dat deze waterman, weeskal en tweelingvrouw hebben heleboel geld van jou genomen. Sommige van jullie had een weeskal vriendinnetje is nou verdriet. Omdat deze weeskal vriendinnetje kinderen
nou achter gekomen hoe deze weegschaal hebben een heleboel geld is dat deze weegschaal hebben sommige van jullie boodschappenmensen uitverkocht. Oké, dus het is zoiets als mensen zeggen laatste, als je gooit de boodschappen onder de vloer, onder de auto, dan krijg je een heleboel geld. Dus ik zie nou dat mensen nou recognize de oneerlijkheid van mensen rond jou. En het is zoiets als jullie boodschatter was niet van op de hoogte hoe zeer deceptive een young crave en weegschaal was. En nou, our oude weegschaal is now, mensen gaan nou recognize dat een oude weegschaal aan een jonge scorpion opgelikt heleboel geld. En nou, mensen gaat echt die helemaal netwerk van mensen pakken. Omdat het was een criminal set of mensen. Het is zoiets als deze mensen weet niet goed van slechte. Deze mensen is gewoon helemaal helemaal verslaafd op criminaliteit, oké? Het is, en hoe deze maakman is er hierbij getrokken en de advocaat is nou zit om te bekijken, deze maakman bedrijf en ik zie dat mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd en ik zie verdriet voor een netwerk van mensen. Maar het is zoiets als jullie boodschappen gaat even vertellen. En je gaat jezelf hier uithalen. Want je gaat even recognize dat deze maag en deze crave en weegschaal is te ver gegaan. En hier is waar jullie boodschappenmensen haalden de situatie terug en zeggen ja, sorry, maar hier ga ik niet verder in. Dus doordat sommige van jullie boodschappen vrouw of boodschappen gaat heel veel geld terug gaan krijgen. Voor sommige van jullie boodschappen man, ik zie dat ze gaat helemaal terug om te bekijken iets over je hypotheek. En daar is een situatie dat zit gebeurd waar een corporation is nu onder inzicht van fraude. En het is een huge corporation. En het heeft iets mee te maken met een huis, like linen voor een huis of that sort of a thing. En het is zoiets als deze notaris in de verleden over jullie boodschappenman some sort of scheiding dingen gedaan. En de geld was nooit overmaken naar je ex-vrouw huis. Is zoiets als je betaalt je ex-vrouw, jullie ging scheiden, je betaalt je ex-vrouw auto. En één deel is op je ex-vrouw rekening, maar de andere deel was nooit naar dat lenen om in de huis te gaan. En mensen nou zitten om te recognize wat is gebeurd. En ik zie dat sommige van jullie boodschappen gaat heleboel geld even terug ontvangen van wekens doordat ze recognize dat je had nooit geld in het verleden. Mensen nou zit echt wat men weegschaal op tweelingvrouw even te onderzoek tegen deze vrouw en recognize dat deze vrouw was niet eerlijk en oprecht. Nou mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze vrouw heeft een groep van mensen dat ze hadden heleboel mensen opgelicht, heleboel geld. En zoiets als ze creëren contract en ze hebben geld niet goed overgemaakt en dat soort van situatie. En deze vrouw hebben heleboel mensen, heleboel geld door bonus te krijgen van mensen. En ik zie dat jullie boodschappen mensen krijg ik terug. En zo is er some sort of a notary en dat soort of ding. Omdat mensen gaat die even recognize dat die hebben geld naar deze notary gestuurd. De vrouw heeft veel geld in zijn zaak gestoken
Of in ze, ja, en jullie hadden geld niet gekregen, oké? Dus so it says there was some sort of a problemen. En onderzoeken. Mensen zitten onderzoeken. Ik zie verdriet voor een jong stiermaker of steenbok person. Deze person is tussen de leeftijd van 40 en 50. Verdriet voor deze person, omdat mens is nou vanop de hoog en recognize wat deze person heeft gedaan. Oké, dus verdriet is hier voor een watermanweeskal of tweeling. En dit is een situatie waar deze watermanweeskal of tweeling heeft helemaal geld opgenomen. Dat was voor een scorpionetje. En een scorpionetje gaat beëindigen some sort of een relatie met deze weeskal. Omdat hij komt achter dat deze weeskal hebben kennis van haar uitverkocht voor geld. En dat is hoe ze komen aan een heleboel geld. Dus iets komt achter en mensen zitten zoeken omdat nou de rechter zit te bekijken. Deze jonge person, en dit is een jonge vriend of kennis van jou. En kom achter wat deze person heeft gedaan. Dus ik maak zakenman, ik maak vrouw. Maar mensen nou zitten nou om te bekijken en recognize de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Is een goed week voor jullie boodschatten. Geld, kom even terug. Ik moet gaan.